Ja, hij kwam. Ja. Hij dat potverdikke komt dat er ik op. Dan moet het je in het raden werden. Ja. Yep. Heel ik een rollator? Nee, ik ga geen rollator. Jo, nee, ik ben de jongste. We moeten daarheen. Ja, ik ben achter die. Ja, ben je achter mij? Mooi. Stel eens die ook geregeld. Ik ben hier nog nooit geweest in de McDonald's, dus ik loop wel achteraan. Wij vregen je net om weer rond te gaan. Wij gaan even hier de bestelling even opnemen. En dan kan je hem hier eventjes wat. Nou, dan kan je zien dat het onze eerste keer is. Ja! Wat is dit voor club gedaan? Gewoon, wij zijn buurvrouwen van elkaar. Hier doet Sneek. Aanleunwoning Bonifacius. Maar elke weekend maak je fjouwer en ben je op Nou, paard. elke week niet, maar wel één keer de 14 dagen. Ten maar krijg wat er voorhanden is. Want ja, het is nog winter, dus zoek je wat van binnen. En in zomers dan gaan we naar buiten. Dan zitten we op terrasjes, thee, koffie drinken en wat lekkers erbij natuurlijk. Zo gaat dat. We zijn in Grauw geweest, we zijn in Makkum geweest, we zijn in... Ja, het zijn allemaal leuke dingen. Ik heb het allemaal opgeschreven, anders kan ik het ook allemaal niet onthouden. Witmarsum, Omroep Friesland, Oosterwierm, Oudegaas, Kapenkaas. Nou ja, dan staat er nog op het programma Enkhuizen. We hebben dan een keer met de boot als het mooi weer is van het zomer. Ja, dan staan we er met de trein. Je bent nog heel actief. Nou, we houden ons ook actief. Want anders dan wordt het alleen maar achter de geraniums. En dat hoeft nou niet, hè? Of we met alles ondervinden, we zijn er nog. Mijn zus zei, hoe heet zo'n ding? Een Happy Meal. Happy Meal, want dan krijg je er een beestje bij. Ik zeg, maar kring je dat dan? Dat is zo'n wrap met kip. Nee, hamburger, nee, een kroketje. Een kroketje? Dat klappen in dat niet. Ja. Ik een kroketje. Oh, die is wel populair onder deze dames, hè, het kroketje. Ja, zulke klappen hoor je niet iedere dag. Nou, ik vind het wel gezellig, hè? Ja. Ik hou je wel van. Maar hoe kwam je er ook om hierheen te gaan? We reden hier langs, naar Balzata. Of naar, gewoon naar Bal. En toen zei ik, hé, McDonald's. Ja, nou weet je, hebben we nog nooit geweest. Nou, dan moet dat wezen. Nou, en ja, nou is het terug hun. Hier ben je me bij. Ja. Ja, leuk hè? Ja, zeker. Hartstikke leuk. Misschien is het wel. Misschien voor jou. Ja, jou. Dan moet je een kracht zetten ook op. Als je wil drinken. Nou, dan ga. Ja, doe maar. Hupsakee. En je moet het alleen nog maar wat naar zien. Smaakt het? Het is heerlijk, joh. Lekker. Als je vanmiddag niks eten, hè, dan is dit lekker. Je moet hier speciaal niks in? Ja. Ja, een stuk roggebrood, maar schapenkees. Ja, smaakt het goed. Het is wel koeken, lekker klapperig. Oh. Niet dat jonge lui hier altijd kan eten. Echt niet. Nee? Inderdaad, die komen hier dagelijks. Waarom net? Wat moet dat doen? lekkere warme hap. Nou, ik ben toespel voor gelukkig klaar. Ja. Krokets in de airfryer en up, weg. Ja, dat is echt goed. Dat hebben we letterlijk. Hoe bevalt dit? Dit en dat is hartstikke mooi. Je gaat nou elke weekend? Of we het leuks vinden, ja, dan geven we altijd maar elke week. Nou, niet elke week hoor. Hierheen bedoelt hij. Hier rennen? Wat verdikken, nee jongen, dat wordt me net. Nee, let dat maar aan de jeugd toe, maar dit is toch mooi met mij te maken zien. Ja, we moeten nog even naar de ballenbak. Ja, maar die is dicht nou, vanwege de Saroma. Ach. Dat wordt een beetje niet. Ik ben poertevreden, ja, ik vind het hartstikke leuk. Ja. Ik dacht eerst vanmorgen wel, oh god, waar ben ik aan begonnen?
Wat wordt nou het eerstvolgende uitstapje? Nou, ik denk dat het steek blijft. Het hangt nog van dat coronavirus af. Nou zei ik het goed. Nou dames, wij gaan voort. Nog een soort Willem met al uw stapjes. Ja, nou, hartstikke bedankt. Zolang het kan doen.